Ja, dat vind ik leuk. Poppedijntje. Spetteren. En dit is ons kraamhulpje, Annemiek. Annemiek, sorry. Hallo. Ja, paparazzi. En paparazzi. Ja, niet zo boos doen. Niet boos doen. Ja, volgende keer moet je het water iets warmer voor jou maken, hè? Dan vind je het fijner. Oh ja, iedereen filmt en fotografeert. En ik lig hier in mijn blootje. Ja. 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 Oh ja, ik zou ook doorkrijgen hoor. Wil je nou nog een beetje afspoelen? En trotse papa. Gaat het goed, schat? Ja, het gaat goed. Net goed geslapen? Ja, goed slapen. Doei. Goed zo.